De landelijke amateurbeker is 1 keer eerder won door een Friese ploeg. Door 20 jaar geleden weer dat Drachtster Boys. Harkemse Boys is nu 2 overwinningen af van diezelfde prijs. De status van dit amateurbekertoernooi is op zijn meest twijfelachtig. Zo vierde Una vreten jong nog haar kampioensfeest en stieren er maar 3 spelers van het eerste in de basis. Harkemse Boys kan ook maar 13 spelers binnen wat krijgen in deze hele finale. En zo mist Bigeliks spits Martijn Barto en die wordt vervangen door Tony Albeda. En dit is Tony Albeda. Maar een fantastische lop zet hij de Harkieten op 0-1 binnen 4 minuten. Albeda is het scoren dus nog net verleerd en zet zijn team op de koers naar de finale. Wiep Rodenhuis had dus echt maar 13 man ter beschikking en dan mag er net een volle misgaan qua blessures. En hier is het Oebeles Kokker die een vernietige tik op ankel krijgt. Dat is al in het begin van de eerste helft. Ja, en dat zijn dingetjes die Wiep Rodenhuis net broeken kan. Het scoren gaat dreig bij de Harkemse Boys. Roel van der Meulen en die is nog dichtbij in de blessuretijd van de eerste helft. Luwt Oer de corner en die werd naam terug Oebeles Kokker die het dus gelukkig terugspelen kan. Hier kwamen Albeda en Skokker zelf op avontuur. En die tovert die bal naar Dennis Kronen voor de 0-2. Een wichtige treffer dus vlak voor het skoft van toekomstig prof Dennis Kronen. Hij verhoest het naar AGOVV, maar helpt hier zijn oude ploeg Harkema. En dan zocht het er wat beter uit voor de Harkieten. Una in de tweede helft. Wat kennen ze? Daar weer nog een grote mogelijkheid voor de nummer Santje Reense Wiekens. Maar die mist gelukkig voor Harkema de bal. En er komt meer gevaar, want daar krijgen we de lop van Max van Kollenburg die het echt maar correct oer de goal verdwijnt. Toch nog even wat billen kniepen, maar dan is het Harkemse Boys wordt terugzet via Kronen, via Van der Wij en dan is er Jorrit Skra voor de 3-0. Nee, en zolang als die tweede goal net valt, ja, dan houdt Una nog een kansje. Wiep Rodenhuis. Maar Una die maakt achteruit en die kan alleen nog maar wat zien houden. En daar wordt het zien houden met de hand en dus de penalty voor Harkemse Boys. Het is Hens van dichtbij en de penalty is dan voor Oebeles Kokker. Oebeles Kokker die mist, maar daar is goaltjesdief Tony Albeda voor zijn tweede goal en de derde van Harkemse Boys. En hij 66 minuten is het 0-3 in Veldhoven. En dan is het verzet Brutsen, want hier is het 2 minuten later Jorrit Schra met de 0-4. Voor Schra is het hier al een bijzondere wedstrijd. De vorige Friese beker wie voor Drachtster Boys en in die ploeg spelen zijn heid. En nu had hij dus de kans om echt die finale te halen. Dan krijgen we Van der Wij, die ziet het en die vindt Roel van der Meulen. En werd 2 minuten later in de 60ste minuut 0-5. De wedstrijd is oer en uit. Una had nou last van het feest. En Skra kan het hem zelfs nog permitteren om deze grote kans lezen te laten. Nee, het is duidelijk, Una die is leeg na dat kampioensfeest van de jongens ervoor. Maar in de allerlaatste minuut dan toch dit moment. Het is Reense Wiekens die het onderuit hekken wordt. En de penalty dus nog voor Una. Brian Bogers. Maar zelfs die kans wilde net in voor Una. En dat betekent dat Harkemse Boys de eindstand bepalen met dit schot van René van der Wij op 0-6. En dat betekent dat Harkemse Boys voor het eerst in haar bestaan de landelijke bekerfinale helpt bij de amateurs. En in navolging van Drachtster Boys de tweede worden kennen om die te winnen. Ja, het is mooi. Ik bedoel, heel finale helje. Mijn heid had toevallig gewonnen toen met Drachtster Boys, dus zo mooi was dat ik hem nooit pak. 20 jaar later kan de zoon hetzelfde doen. Nou, als dat gebeurt zou wel heel mooi zijn. Ja, dan hebben we de beide Skra's Bielkoor die beide dezelfde prijs pakt.